2 weken geleden, toen woe Cambuur met 3-0 van de koprenner. Maar nu verliest het met dezelfde cijfers van de nummer lijst, Vitesse. En de overwinning die glipte Heerenveen 4 in de blessuretijd toch nog door de vingers. Tjen de Go Ahead Eagles waart het 1-1. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. Nou, wat een redding van Andries Stoppert. Nou, nee, een redding. En dan is de rebound misschien nog een keer. Nou, daar hebben we hier bijna kost. De Friesland Bob. Wist je niet dat ik van Friesland kom? Hey, Halilovic, goede bal. Halilovic haalt er nu in de vierde hoek op de peel. Oh, goede kans is van Sportclub Heerenveen. Nee, ze zitten nog steeds te gluren, die jongens van de VAR. Doelpunt, Sportclub Heerenveen. Maar Tom Haaien, maar een hele droege knal van 20 meter. Scoort hij de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Ja, het is Vitesse dat scoort volledig terecht. Ja, want Vitesse is de volle betere ploeg. Is Cambuur vrije trap vanuit de rechterkant. En hier komt die bal te lanen bij Go Ahead Eagles en die scoort. Ik denk, oh, wat een redding van Andries Stoppert. Hier de koers, komt hier de koers. Nou, daar hebben we hier bijna koers. Jamie Jacob die het skopt in het blok. Dan maakt Kozlowski terug, dan gaat hij zitten en dan scoort hij. Dag hoor, het is over en uit, 0-2. Dit is Vin Stokkers, die loopt naar binnen, daar die maakt het hem niet. Nou, nee, een redding. En dan die rebound misschien nog een keer. En dan zit hij erin. Ja, dan zit hij erin. Is het 3-0. Het wordt toch 1-1 van Go Ahead Eagles in de 93ste minuut. Is het wrakselen, is het knokken, is het een bal die er heel diep dit helft valt. En uiteindelijk is het hier van de Reer Gielen. Ik weet net waar die een fotje ertussen inzet. En ik het erin. Ja, dat wie het oude weekend en de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, Roelof de Vries en voormalig doelman van Cambuur, Pieter Bos. Ja, Pieter, zullen we gewoon uit zitten omdat het kind gewoon met 3 stellingen? Prima. Ja? Komt de eerste, hè? Kwart antwoord. Mijn oude skiën wie het absolute hechtepunt van de wedstrijd Cambuur-Vitesse. Ja. Stelling 2. Zonder herproblemen hier ik nou absoluut de eerste doelman west van Cambuur. Ja. En Waarom? uit zien hier, tweede stelling, uit zien hier zit ik in de directie van Cambuur. Nee. Dat net? Nee, dat net. Oké, nou we komen er aan eventjes weer waarom. Want Oude Sneur heeft natuurlijk een fantastisch Auski hoorn. Hashtag Auski naam van het Cambuur publiek. Maar wie het voor jou net ongelooflijk dubbel. Ja, natuurlijk was net op deze manier in het stadion staan, maar... Want het wordt natuurlijk ook christelijke zeer. Ja. Dat dit voor de allerlaatste keer wie voor jou in een vol stadion. Ja, en ja, nogmaals helemaal op deze manier. En als het dan zo terug is, dan... Ja, hier is misschien al wel meer met de genieten van de tier dat is nog echt op het veld te spelen. Maar ja, goed, dat is helaas clear. En al met al wie het wel een heel mooi afschiet. Hier staat Piekenveld, want daar wie is het in het stadion, Geert. Ja, Rolf hier bij de wedstrijd tussen Go Ahead en Heerenveen. Die begon om 8 uur, een kwartier van Johan Kleer. Ik zei, oké, hek ik in. Hak een kwartier klaar, ik ga even een plaatsje draaien, opstellingen even aan, et cetera. Maar toen kwam hij en toen heb ik van kwartier van Johan tot Johan live verslag die van wat er toen op het veld gebeurde. Nou, wat gebeurde er al hier? Ja, voor de meesten die er net bij waren. Indrukwekkend mooi. Pieter die stiert dus, komt op het veld, maar Fouke Boy krijgt dan zo'n shirt onbeer. Die is mooi achter glas plakt. En begint dan om een soort van kruistocht, zal ik maar zeggen, terug het stadion. Die mensen die komen dus al hier omheen. Die jouwen hem een staande ovatie. En hij zit dat onder zijn, uiterlijk onbewogen, maar innerlijk broest het alle kanten op, volgens mij. En dan komt hij dus bij de Oosttribune. Er zit dat waanzinnig grote spandoek erop. Nou ja, echt prachtig mooi. En ook die mensen komen al die omheen. En dan moet de gang nog even makken worden naar de MI-site natuurlijk. Dan gaat hij nog even dit. En dan komt dat volk helemaal in beweging. Dan komt hij voorbij de H-tribune. Dan komt het applaus zoals dat jet van een H-tribune. Lichtelijk bescheiden, maar niet minder gemeend. En uiteindelijk staan er 2 ploegen links en rechts van de spelerstunnel opsteld op het veld. En dan moet Pieter Tusken terug. De Erehaag. De Erehaag van Vitesse, van Vitesse en van Cambuur. En dan krijgt hij van de onvierder van Vitesse nog een shirt. En dat weer fantastisch. Nou, dat hele circus door ongeveer een kwartier. En achteraf is weer dat het werkelijk de meest fantastische momenten die ik sneurt die om mij maken heb. Ja, voor jou het mooiste moment. Voor jou dus een heel dubbel moment. Maar hoe heeft dat beleven? Goed, wist natuurlijk wel dat het erom ziet te komen. En mijn Cambuur-regels dan wel een beetje wat er gaat gebeuren. En van tevoren met de familie even eten. En daarna zoek het veld op, een liefst interviewtje en dan een rondje rennen. En dat zou het wijzen. Ja. Maar dat bleek dus net helemaal het zat te wijzen. Dus, ik wist eigenlijk net zo goed wat ik moest verwachten. Dus. Vond je het moeilijk?
Ja, tuurlijk is het moeilijk. Omdat ze dat lefst gewoon tussen de pelen steen was. Alleen nog, daar ken ik niks meer aan doen. En dit moest ik gewoon even om je nou weer verder te gaan. En dan heb je dit ook maar gewoon en hij het verhaal dienen. En ja, dan kun je ook weer verder. Zo is het. We hebben een envelop voor die. Maar ik heb nou wel hier mee. Dan moest hem iepen, maatje. Ja, want ze krijgen weer de teaser. Dan mocht je ja, net iepen, maatje. Deze envelop is voor die. Maatje hem iepen. En dan ben ik benieuwd wat erin zit. En als er wat in zit, lees het voor. Oh, heel spannend dit. Ja, dit is ook, eigenlijk moeten we hier een muziekje onder zetten. Nou, lees me voor. Geert, zo Andor helemaal een beetje zwaar, meisje. Zo. Ja. Ja. Nou, Want ik wist dit, maar dan wist het nog net dus. Ja, nee, ik weet het niet. Hoe moet ik weten wat er in dat ding zit? Nou ja, Andor die kunnen bij de wedstrijd die hier privéverplichtingen, dus die heeft die wedstrijd net zien. En het eerste wat hij van de morgen zei, wat wie ik net jaloers op tij. Want ja, dat weer natuurlijk een vreselijke jongen in het Cambuurstadion. zit hier misschien wel mijn stip in die top 4, mijn minste wedstrijden van Cambuur? Ja, daar ga ik in top 4 voorbij, want dan stinkt de negatief in het leven. En ik bedoel, ik heb seizoen mooi maken dat Cambuur een zoontje in de eindigen, dat we Ingrid Tranendal in de KKD-divisie, of hoe het ook weet ik het. Nee, jongen, nee, dat hoor ik net bij. Ik vond het uitermate teleurstellend. En op de vraag, die mag ik toch wel beantwoorden. Ja, Andor Faber maakt het hem Echt weer? heel bot echt? zwargen. Echt hier? Breaking Dat tekst al. Ja. Want hij tekst zit hier heel vaak en dan maakt het hij hem geen zwargen. Nee. Maar we kunnen misschien ook de vraag aan die stellen, Pieter. Maak een stoot ik een beetje zwargen door Cambuur? Nou, nog net zwaar. Alleen nog, het is Nog net? Nee? Nou ja, goed. Even een statistiekje erbij pakken. Statistieken maar straat. Ja, van de 10 wedstrijden hebben ze zo'n wedstrijden net scoord. Ja, en dat is echt het zorgwekkende denk ik op het moment. Alleen nog, ja, dat ben ik momenten. Het liep me sterk dat ze het hele seizoen helemaal geen doelpunt met meidje. Dus Al laten we hopen van net. nee, denk ik net van niet. 6 keer net scoort trouwens. Dus met die wedstrijd weer. En die steen achter, Jon. Ja, dat is exact. Maar ja, Cambuur nog een statistiekje. Dus 4 keer verlen. Ja. Van ploegen die het redelijk leeg stenen. Domax die losvargen. Ik maak je me heel boswargen. Ja, ik wel, ja. Maar dat hebben we toch in het begin van het seizoen echt uitspreken. Ja. Maar ik denk dat het vooral gaat tussen Cambuur, Excelsior, Volendam en dan misschien nog Emmen erbij. Die jouw ploegen gaat uit. En Grace dan? Want daar is Ingrid Tranendal. Ja, ik denk dat Grace, maar ik ging ervan dat die in de winst stopt. Dan wel dusdanig versterking in dat die er dan nog wel een beetje boven uitkroepen. Ik denk dat Vitesse uiteindelijk ik nou al die had er misschien naast ik nog wel meer dat. Want Vitesse is toch heel geen wonderploeg trouwens, vind ik. Hè. Henk de Jong hier nog wel heeg op hè, van Vitesse. En ik snap het wel, speelde ik wel goed. Speel goed hoor. Jawel, maar geen wonderploeg. Nee. Nou een wonderploeg weer. Nee, nou ja. Minder dan PSV. We praten hier net maar Sjaakje met een wonderslof. Nee, daarom. Nee, ik heb gewoon een goede ploeg. Ja. Ja, maar wat voest je van de wedstrijd? Nou ja, Los van dat het Ingrid Tranendal weer die wedstrijd die begint en eigenlijk zit van het begin al van dit zit er net in. Het zit er gewoon net in. Omdat Cambuur net goed genoeg weer. De miste de goede klik met het publiek weer er net. Het weer te rustig in het stadion. Er sloeg niks oer. De jonge spul ook absoluut ging een onleiding daar. En Vitesse profiteerde uitermate professioneel van die wanorde. En die speelde het heel goed uit. Ja, maar er zit ook geen lijn in. Ik vond het chaotisch. Het weer echt wel frustrerend om te zien dat alle lange ballen die naar die vleugels transporteerd werden, net omkwamen. Net in. Kwam niks om. Dan begint de keeper echt nog maait het wel in dat cirkel. Die skopt dus echt. Maar ik weet het net. Maar net nog de goede kleur. Dan is die ook blauw en irriteerd. Ja, ik zei het maar even. Ja, nee, maar dat niet? Dat zou Pieter misschien direct net zeggen, maar laat mij dat dan maar zeggen. Maar het weer er net. En dat viel stek on. Dat zit er nooit de cent in. Nou, die weet hem net. Nee. Nou, toen dacht ik nog, de krijg een penalty, maar dat bleek een Svalbard te wezen. Dat weet ik trouwens. Dus het is een goed schoen. Jongen, ja. Nee, dat is juist. En hier een keer, mijn collega van de NOS zit van me, die hier de monitor staan. Dus ik kon mooi weer naar zijn. Ja. Maar dat weer echt verschrikkelijk. Maar zullen we even jaren naar Henk de Jong? Wat hij zei naar oudering van de wedstrijd? Nee? Ja. We weten al een hele tijd dat het voetbal wat moeizamer is. Hè. Dat gaat bij vlagen wat goed, net goed. Nou, dat ze groeien moeten. Voorin de stootkracht is belangrijk, hè, dat we daar iets teweeg brengen. En dan, wat voor is praat je nooit over, maar kijk toch zien hoe een kalontje, hoe dat mandje dat buurt die. Nou, daar maar we zien dat die krijgen we het weer om, maar dat Felix, want die had toch wel wat creativiteit in zich.
En dat we die aan de praat krijgen. En anders, mij horen jongens, dan wisselen we gewoon. Oké. Nou, wel te rusten dan, succes. Het is middernacht. Ja, ik sliep net eerst. Dat kan ik je wel vertellen. Nee, daar sliep ik net van. En ik wou winnen net trouwens, maar nou helemaal niet. Koestel wel sliepen? Ik, Jan Midel. Ja. Maar nog even wat hij zei, hè? Want hij had het nou over Issa Kalon en Felix. Dat bedoelt hij natuurlijk. is Mambini. Ja, Mambimbi. Mambimbi, sorry. Ja, Mambimbi, hè? Ja. Ja, want ik had er wel jet op de radio, dus hij ziet het Mambini. Ja, dat komt omdat ik zie het bij die supporters op de tribune, vreed bij de training. En die hebben ons gepraat als Bambi. Bambi. Ik vind het helemaal flabbergastend. Ja, Felix Mambimbi. Maar Mambimbi, maar sorry. Is die vergelijkbaar met Kalon? Nou, het is wel een speler die het wel wat extra's in hem had. Dat vind ik wel. Hij is lieds, hij is rap, hij had creativiteit. Maar het is nog geen Kalon. Maar hij had het wel in hem, volgens mij. Maar de Matsen staat er gewoon ik wel eens komen. Ja, maar spelen, hè? Ja. Alsof het speelt. Nee, hij had even net meer natuurlijk. Dan was het dan maar een peker steen. Hè? Dat is, ja, Remco Balk. Ik zei Remco Balk in oefenwedstrijd in Almere. Die best goed, hè? Die best goed aan de linkerkant. Denk ik, ja, waarom zit ze maar goed, hè? Altijd lastig. Ja, maar dan heeft die wedstrijd natuurlijk ook zoen, Pieter, want dan zie je toch op de tribune. Hij is trouwens een seizoenkaart, komt vaak bij Cambuur? Ik heb seizoenkaart, ja. Ja. Ja, altijd, Als die kriegen, dan neem ik aan? Of was die... ja, of ze willen bruteerd is maar Wat? normaal betaal... Hij had geen idee van boekhouding, dat je vrouw tussen Ja, nee. Het is dat je van de Krijgt kast een een kaart krijgt en dan moet je de belasting op betalen. Ja, en we dan zitten hier in de podcast, wel even scheelt- normaal scheelt- praten, Pieter. scheelt- Dan is hij gebruteerd. Nee, maar we krijgen er meestal tenminste de spelers krijg je in gratis en de rest die kisten dan bijkeep. Ja. Nou, Ja, dat heb ik nou, ik verdiend. En ja. dan En is genoten? Nou, van het spul net. Ben je wel van? Nou, ik heb ook genoten van de roentje dat ik mocht erin hebben. Ja. Maar, en daar ben ik wel heel erg van onder de indruk. Maar Maar van de wedstrijd, van toen, dan begint die wedstrijd en toen? ja, dan zit je nog op de tribune helemaal in de emoties. En, ja, dan Oké, en je komt dus... tussen de familie die al een keer in trainen wie. En dus nou, dan zit je dan net helemaal in de wedstrijd. Maar Oké, dan leven we dat voor de tweede helte. Dan is alles wat bekend. Die wedstrijd boeide. Ik ben blij dat er uitfloot en we lekker naar binnen koen. Ja, Ja. Ja. Lekker een biertje koen drinken. Maar van Cambuur, dat kunnen we toch wel zeggen, het dringend verlet om doelpunten. Toch? Want die beide spitsen, Ja. 0 doelpunten, hè? Ulrikes en Boeren. Ik denk, ik vreeg het trouwens laatst, want we zullen bij de Frieske Derby hebben we weer analisten, want dan zullen we weer helemaal uitpakken als de Frieske Derby is op 3 november. Ja. Dan hebben we als analisten Sander van der Heijden en Johnny Jansen. Ah, Johnny had ik daar. Ja, Johnny, hij kreeg bellen, mooi. die het Tassoy. Nou, bent wel mooie analisten. Ja, dat... En Sander die zei van, mag ik dan ook de onval van Cambuur analyseren? Want dan ben we gauw clear. Want die zei eventjes, dat is gewoon KKD-niveau. Het het gelijk? Nou ja, daar zou die misschien gelijk gewoon hak kennen, maar dan moet je het wel snel leren. En zoals snurt, die jongens, ze krijgen dus net een bal. Dus als er al net een bal bij de vleugelspelers komt, dan komt er automatisch ook net al te volle bij de spits uit. Dus dat vond ik het probleem. Ja. Dus als we zeggen van Bertje moet naar de boes en dan moet naar de spits komen, dan hebben we het probleem dus net opgelost. Oh nee, dan moet er sowieso ook vleugelspelers komen, maar dan moet de bal die moet er hinnen. Dat is wel essentieel. Maar Ulrikes is toch een goede spits. Is toch een prima spits van Ja, Cambuur? Of ik hebben vind we die nou niet helemaal afvakken? Nee, Hoeveel wedstrijden had die spelen dit seizoen? Nou nee, ik zie de hele wereld weer nou afvakkeld naar zo'n wedstrijd natuurlijk. Als dan op Twitter short soms De tegen commentaren jeetje. op de socials binnen weer vermakelijk wat ik zei. Ja, dat is... Nee, maar dit weer net helemaal maatje houdend, maar het ja. Hey, maar hoeveel wedstrijden had Ulrikes spelen nou dit seizoen? Net zo. Lang blesseerd wedstrijd. Ja, Ja, hij vier heeft toch, blesseerd, maar, hè? of ben ik nou- Hij wie net fit en toen Nee. is hij er echt uitgegaan en toen het maar ja, boeren die spelen. wel. Ik denk een wedstrijd of zo is, denk ik. Toch Ja, wel? nou ja, maar, het is 4? toch, maar hij is 0 toch goals. vrienden hier toch Shelley dat hij Boeren, een ontzettend 0 goede goals. spits is. Het luidt volgens mij volle meer onder de flanken. Daar heb ik Ja, even die gehoord. had Maar een onvier, ja. Maar waarom heeft hij Van der Water dan zo volle krediet? Want die is natuurlijk helft van 8 ton. Hij wil zo graag het wat Shell litten. Ja, hij wil ik te denk graag. wel dat hij... Is dat het nog altijd? Hij wil te bij- graag? Hij had eerder bij Almere City, maar vooral daarna bij Heracles was Shelley. Dat is echt goed voetballen in. Ja. Dus ja, Maar hij het zal komt er op nog geen training... enkel moment uit. Nee. En hij heeft wel een heel soort krediet. En dat houdt een keer op. Ja, ik zie hem nou ook nog net neerzetten. Ik vreeg me wel af, maar hoe het zit met Sambisa en Breij bijvoorbeeld. Ik vind altijd wel, elke keer als die spelen... Breij is misschien technisch wat minder vaardig dan een man als Van der Water of zo. Maar die is Hij brengt wel levend. vuur. Ja, dat is lekker, man. Maar Bisa voel ik net verkeerd in trouwens. Nee. Of misschien moeten we kan wel wel zeggen, jongens. En dat doet me toch een beetje zeer om dat te zeggen. Ja, die missen we. We missen Molen. Molen. Missen wij? Wat laat ik het een Nou ja, ieper die vraag missen wij stellen? sowieso. Missen we Molen? Nou ja, zo wij kennen ze hier, Pieter. Keert. Ik probeer zelf niet kennen nemen, maar ten opzichte van die wel. Missen alle hier Molen. Ja, je mist een Molen? Mist ook Molen, hè?
Hij had wel wat speciaals natuurlijk. Maar ik vind dat een Paulussen dat ik had en een Jacobs had dat ik. Maar wat het Molen meer als Paulussen? Jacobs. Want Jacobs is echt de draver, hè? Dat is erin. Die kun je eigenlijk net maar met kop. Die kun je net maar met kop vergelijken. Paulussen ook wel. Dat is ook wel wat. Hij had ook wel wat dat. En ja, Molen die had gewoon meer van die briljante paasjes tussen en dat. Ja. Op het goede moment. Stekken, eroverheen, dat soort dingen. 2 keer in een wedstrijd, hè jongens? Op het moment wel, En dan moeten we handen dichtkniepen. Ja. Nee, maar we missen bij Cambuur op dit stuit gewoon creativiteit. Ja, creativiteit. Zonder om de namen van Molen op te maar denken. Maar we missen creativiteit. Mees Hoedemakers is een speler die dat kan, hè? Die slaat maar in je paas 12 linies oer. Die kan dat. Dus maar in je paas breekt hij een Paulussen of een van de 3 spitsen voorin. Ja, die mis je, vind ik. Die spelermaten vind ik ik vond het wel echt een misser. Mees Hoedemakers. Hij vond natuurlijk de tweede helft in. Maar, hij ziet het Kaam op de bank omdat Van Kaam spelen. En Van Kaam had het oude Kaam spelen wel weer goed in Go Ahead Eagles. En die had toch een goed spelertje in PSV? Nee, Jacobs zit er toch al heel lang net in. Hij scoort het meer. Nee, hij is de bal minder. Maar wat is dat dan? Die is Hoedemakers erin bracht ten koste van Jacobs. Van Jacobs. Ja, maar dat kind dus net, want dat zou wel hij net spelen. Nee, maar hij bedoel ik dan Henk de Jong, want die speelt het mij een breker, een loper en een creatieve man. Dat snap ik wel. Helse jipgang direct uit, hè? Dus, ja. Maar ja, goed, zat het sneuren kun je zeggen van het had geen enkel doel gewoon. Want, en hij werd ook wissel trouwens. Jamie werd het eruit hellen. Ja. Dus ja. Ja, maar goed, wat er moet dan ook gebeuren, jongens? Want ja, het is wel een grappig verhaal, want we hebben een Rijnton gekocht. Zo. Een Rijnton. Is dat een Rijnton? Nee. Nee? Ja, Dovel? Nee joh. Ik net. En Rolf ik net? Nee. Jongens, dat hebben we wel gewoon, maar... Ja, maar dat kind toch eigenlijk net. Maar je kunt toch net in de tuin sproeien, maar gewoon leidingwetter. Ik vind een Rijnton. En waar helst dan een Rijnton? Maar je google je en die helst op bij Jan Ton. En Jan Ton zit in Gietjerk. Nee, Tietjerk zit er. Oh, Jan Ton. Zei Jitter. Ja, heel gek. Hij dat is wel grappig. Wat zei je? Hij steekpenningen kregen van Jan Ton. Nee, dat net. reclame. Dat net. Ja, eigenlijk stiekem een beetje reclame. Maar nou is het zo, dat doet Cambuur in de financiële malaise ziet. Ja. Toen wie er ooit een gullegever en die joeg Cambuur een ton. Ja. Dat wie deze Jan Ton. Dat wie deze Jan Ton. Ja. En dat wie heel erg grappig, want wie er een Parsenbrug wie de makken en gullegevers geen Cambuur een ton. Ja. Dus er kwamen al die media ik de Telegraaf. En Jan Ton die vertelde mij dat verhaal en die zei, ik hier toch even een Boes Groentje en Joske even netjes. Wist wel, was toch netjes op een foto eventueel. En die komt er gewoon en die komt dan die man, die verslagjouwer van de Telegraaf, komt het in. En die Telegraafman die zei, bent u de gullegever? Nou, hij zei, ik wilde er net om liegen. Hij zei, ja, ik ben de gullegever. En uiteindelijk komt er die Rijnton, komt er, dat wie dus de ton. Dus die man van de Telegraaf is heel erg lelijk. En die vond eigenlijk een verhaal van niks. Maar goed, nou to the point. Maar er werd een gullegever komen nou bij Cambuur. Want er is wat nedig nou. Toch? Ja, het is wat een lange inleiding. Ik vind het wel mooi dat je uit fatsoen staan. Want ook daar is die lach heel bizar. Je wacht op de Paroempats. Nee, maar hebben we een gullegever bij Cambuur nedig die Cambuur de financiële romte jouwt om weer wat doelpunten te keepje? Ja, nou ja, als er wat komen, maar dan wordt er een beroep op Berdien, denk ik. Denk je net? Dat zou logisch wezen. Dat ligt het bij wel. Maar ja... Maar ik verneem bij die nog net echt. Ik show de paniek bij die nog net echt niet. Nee, op Israël moest net in de waar als je naar het zien wedstrijd. Dat is helemaal gek. Ik wil pas zo'n rustig als het maart is en dat zo dit en als ze voorstellen. Dan is het te let. Ja, dan is het te let waarschijnlijk. Ja. Dan moet je bezwaar gaan. Maar de conclusie. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, er is mij toch een vroegere collega. Ik werkte vroeger bij de gemeente met Amerendeal. En toen hier ik een collega die heet Willem Verbeek. En Willem Verbeek die beschuldigde mij altijd van inert gedrag. Alert gedrag. Ja. Maar hij beschuldigt mij van inert gedrag. En waarom deed hij dat? Omdat ik tot diep in april mijn winterjas nog gewoon houd. Hij zei, doe eens een keer een oude jas in, jong. Dan denk ik geen winter meer. Ik zei, het kan nou best fris wezen, maar zo'n fietsje. Ja. Hij is dus inert gedrag vertoond. Dus misschien heeft dat hier ook wel wat mee te krijgen. Nou ja, waar weet. Maar goed, de conclusie is wel van het is vrij wisselvallig bij Cambuur. Ja, het is net goed. Het is net goed. En dat is gewoon net goed. Dus, hoe neemt Henk dat uit? Die had dat door spritsengiet, hè? Spritsengiet, nou, dan ontbreekt er. Maar zo Cambuur misschien dat met meer de Tour van Heerenveen volg je maar. Gewoon punten sprokkelen. Ach, ja, maar je kan wel naïef gewoon constant onvallend voetbalspelen blijven, maar ja. Maar zo onvallen wie het nou ik ben net. Dat val ik wel een beetje. Wat vies Pieter? Wat vies nou? Nou, ik denk dat net een speelstijl is die bij Cambuur past. En natuurlijk is het op een gegeven moment is wel kosten wat kost punten met de helje. Maar ik denk dat gelijk de oplossing is. Nee, maar ja goed, het probleem is natuurlijk het scoren. Want ja, als je onvallend voetbal wil, dan maak je echt doelpunten, maatje. Ja.
Ja, en dat is nou correct het probleem. Ja, dat is het probleem. Het is een beetje een probleem, ja. Nou ja, en dat komt wie er net op alleen del- op dit seizoen een probleem, dat nee. wie de tweede helft van vorig seizoen ook al een probleem. Het zou erop deel komen dat als nou Van der Water de guy te pakken krijgt en op de linkerkant krijgt of Balk of Mambimbi. Mambimbi, ja, zeker. Ja, zeker. Die krijgt dat. Ja, dan komt zo'n spits ook in stelling. En die spits is goed genoeg. En keert niks aan. Daar ben ik van overtuigd. Ja. Ja. En dan nog even Bangoeren, want Bangoeren mocht wel weer mooi van. Ja. Die is trouwens geen tweede onvierde meer. Nee, die had bewust even een stapje te back die in. Waarom? Beetje rust creëren, een beetje afstand nemen. Voor hemzelf? Ja, voor hemzelf. Vond hij belangrijk voor hemzelf. Want hij voelde Oh, zelf dat ook dat hij net echt in vorm weer. Ja, nou ja, ik denk dat er zijn wel wat jongens die kunnen wel eens wat les hebben van zo'n baan, hè? Die willen daar net beter van. En Ja. die vielen Dat de wie bij hem ook het geval? Ja, en de vielen de verantwoordelijkheid wat te gerust. Voest dat zelf? Voest dat eigenlijk ook? Of vond hij dat vooral zelf? Ja, hij vond het vooral zelf. Ja, want hij is één keer allemaal voor de rest. Steeds. Ja, één keer maar. Ja. Ja, RKC uit. Volgens mij, wie er onvierder. Ja. Ben ik Ja. het best, ja. Maar is het wel een echte, is Bangoeren wel echt Nou, ik een vond het onvierder? wel opmerkelijk dat hij onvierder was. Dus ik hier eigenlijk echt net verwachten dat Ulrikes onvierder worden zou. Nee, maar Maar hier is ik- het ook ik- verwachten dan? Bergsma. Maar gelijk van het begin al, want Ja. ja, die kan dan maar correct uit Zwitserland. Ja, maar ja, dat kon ik gauw zien dat dat wel een type is die dat wel onken. Ja. Dus ik hier verwachten dat hij het willen zoeken. Nou ja, maakt mij, ach, het is belangrijk. Ja, wat zou dat? Is dat belangrijk? Is het, vind je dat belangrijk? Waar het er onvierder is? Ik net. Nee, doe net? Nee, Nee? nee. Oké, nou ja, goed. Ik net. Dat weet ik net. Nou ja, dan een oor onderwerp, jongens, want we kunnen er eigenlijk net langer omheen. Het is een dreig en het is ook een emotioneel onderwerp en we moeten het toch goed hebben. Want, ja, Roelof, doe heeft het opname. Mijn padel. Zo, die hele houding, dat is oorskomen zo dan van Pieter misschien toch dat het best. Ik heb het inderdaad... Opnames in de collega's van de Leeuwarden Kranten. Ja, Jan Jan Flap. een podcast, waar we namen Omroep Abe. Andor en ik hebben wat in een opnamepodcast over een padelwedstrijd. Maar waarom? Eventjes waarom? Want Nou, je toch dat je hem dat wel winnen kon? Wij vinden het gewoon leuk. We vinden het een Ja. leuke sport. En we Dat gingen kan. net dat Jan Flap, een van die twee deelnemers om die podcast, dat hij het 3 keer in de week doet. En zo, nou, dat kunnen we wel een keer zien. Hoe vaak doe je het? Nou, hier misschien 2 keer in de week. En ja, Maar ook is het vrij goed, toch? Ja, dat zei je altijd. Dat is best zelf altijd wat aan het ophemelen, toch? Bij je bij de Al podcast. een beeld van dat er een tamelijk heet praat nou niveau, net zo vol aan Marië, maar dat heb ik nooit zo geëerd. Nee? Wist Nou ja, dat is toch Maar ik zou het wel graag nog een keertje daar opnemen willen, maar dat was net. Nee. Maar we gaan Vlen. Nee, maar ik heb de tip nog eens doen, Een ondij. leuke grap met Roelers. Ja. Voorvoetjes. Ja, Altijd op de voorvoetjes. Dat zit ik altijd op de voorvoetjes. Keepertje, voorvoetjes. Voorvoetjes, belangrijk. Ja. Hesto dat wel niet, Roelof? Zo mijn enkel bij de opereert. Ze zitten alle twee helemaal vast. Dus zo- ik kan enkel überhaupt net bewegen. Oké. Dus geen die voorvoetjes. voorvoetjes is voor mij... dat breek ik misschien van mijn enkel aan. En toch? Sans 6 Vlen. Maar toch hiest toch wel van tevoren niet even bij Soen dit eventueel winnen kunnen. Nee, even ik heb geen idee hoe goed Jan is. Nou ja, Ah, dat kist er hier deel. dat kist rieden. Dat weet je wel vermoeden. Het is Jan Flap. Hij hè? wie ik net Hey. Jan Jan Flap, Flap. de huid van Michel Flap Nee, inderdaad. de Ja, huid De huid van ja, Michel. 44 Jan jaar. Flap, hè? Dus dat is een oudspeler van Sportclub Heerenveen. Dat benoemt ook Dat een is een fitte- trainer die gepakt en gemazeld is in het amateurvoetbal. Ja. Die op het heegste niveau Ja. trainerwest had. Maar- Toen denk je dat die Jan Flap eigenlijk is. Ja. Die geeft die uitdaging net aan dat hij net zeker weet dat hij dat van je wint. Hey Roelof, weet je dan niet was of- eigenlijk is de Maar conclusie, hij dan was wist- wel een ongelofelijke plaat voor die kop hebben. Als je denkt dat het van die twee jongens winnen is. nou, dat Sans gevoel. 6 en het hier wie echt... In 2 sets wint kleer. Dus, Nou ja, zo'n maar dat is 60. toch- Hallo, Sans 6 is toch net dat we fotspelen binnen. Zwaar. 60 Ja, waar. ja. Ja, ja toch? Hier samen 6 Pieter? samen 6 wezen. Zo'n zij Nou ja, oké, goed. maar zij Er zit een weddenschap tussen en dat was wij verliezen zoen, moesten wij zeggen dat zij de beste podcast binnen. Dus Oké. Omroep Abe is de beste podcast binnen. Nou ja, gaat zijn. En door. Dan kun je wel- En door? Dan moest er nu knippen, toch? Nou, dit, ja, misschien. En waar zouden we ze wie beter? Vooral Zijn we in beter? Ja. Ja. 16 wel op de voorvoetjes. Ah, Sander de Vries, koe eigenlijk. Nee? net. Nee. Maar is toch eigenlijk wel podellen? Nee, Helemaal niks meer? helemaal niks meer. Want ik heb lezen, dus hij is natuurlijk verschillende keer nek in de media staan nou, hè, Voetbal International, Leeuwardenkrant, Fries Dagblad. Dus zit oerlijk van Pieter Bos, dat kist wel 100 jaar worden, maar dan mag je net inspannen. Klopt, ja. Maar wat maakt er dan vol en wat maakt er net? Nou, op het moment mij wel een stukje te wandelen en biljart en darten, die sporten wat. Klaverjassen. Klaverjassen. Maar Ja. nee, de intensieve sporten, dat mij eigenlijk Maar niet. padellen dus net, tennisje net, een blokje hutdraven, Nee. ik net. Nee. Maar waarom? Want dat iedereen weet het natuurlijk. Wat haast? Wat is het?
Nou, ik heb een hartklepafwijking. En dat heb ik waarschijnlijk al sinds mijn geboorte. En daardoor is mijn aorta op het punt waar het uit het hart komt, is die geen verwijden. En dat komt dus omdat die hartklepafwijking, daardoor stroomt het bloed net netjes de aorta in. Te hut als het ware, te volle. Ja, en hoe meer inspanningsdost, hoe sneller het bloed gaat pompen natuurlijk. Hoe groter de kans op nog meer verwijden en op scoren dus is. Nou, en dat is kort dan is er weinig meer te doen. Hij is dus eigenlijk een hele leven op een tikkende tijdbom aan het functioneren was, net. Nou, we weten dus net hoe snel dit is gegaan. Het kan extra wijzen dat het in de laatste jaren niet eens heel erg is gegaan. Maar het kan ook onderzocht. Nee, maar het kan ook wijzen dat het al 15 jaar gewoon heel gestaag. Ja. Dus ja, dat weten we net. Maar wat ik nog wel benieuwd naar ben, Pieter, is... want het wie even een vrij normale check-up, medische check-up, werd dit dan... 2 keer per jaar is er zo'n check-up. Zo'n check-up. Maar nou weer een hartfilmpje bij. Normaal krijg je altijd een hartfilmpje, de bloeddruk en even bloed prikken. Ja, en nou je dan echo. En nou kwam er een echo bij. En Ja. dat is echt verplicht 1 keer in de saffoltier. Maar die hier ik nog nooit eerder gehoord. Dus. Nee. En dan is er dus die echo, die cardioloog beschut die echo. En die komt eigenlijk met een meer dan onheilspellende mededeling bij die. Ja. Toch? Hoe gaat dat? Nou zit er in die wachtkamer, op die spreekkamer. Die man komt binnen. Wat gebeurt er dan? Ja, al mijn controles die ben altijd perfect best eigenlijk. Dus er wie nooit wat aan de hoorn en ik heb nooit last hoorn of wat dan ook. Dus ja, dan maken ze een echo en dan denk ik van, wat zul jij nou uitkomen? Wees dat gewoon boeien. Een piece of cake, wist. Ja. Maar dan zit hij in de wachtkamer en ik kwam er binnen en toen zeiden van, ik kan net ook heel goed nice. Oké, wat zou dat dan kunnen wijzen? Nou, toen leidde dus uit wat er voen wie en een beetje wat details erbij. En toen zeiden van, voorlopig meest alles nog dan. Nou, prima, wist. Maar is het alles nog dan? Voorlopig meest alles nog dan. Maar dat is, dan denk ik mooi, want ik spelen krijg en ik hier kijk de Ajax spelen. Dus ik hier zoiets van, als nou ik eens vertellen dat het net mij is, ik mocht eindelijk. En als ze zien dat het niet is net met mij. Maar gelukkig mocht het dus nog wel. Maar dan stap je de auto in en dan denk je, voorlopig meest alles nog dan. Dat klinkt natuurlijk net heel... Onheilspellend. Ja, heel positief. En dan is het dan, wat was het eigenlijk net maar dan. En dan is het op Google ziekje en wat is het nou? En dan Dat komt de meest vreselijke dingen. Ja, dan was het helemaal gek. Maar daar zit dus dan echt voor dat het de operering is en bla bla. Dus ik kwam thuis en ik vertelde het verhaal. En die ik natuurlijk ding onderziekje, een beetje zelfdokter speel je. En eigenlijk tot die tijd heb ik altijd toch van het ergste wat kan gebeuren is ik wil opereren en des ook van me te herstellen. En dan ging ik weer voetballen. Dus toen ik al die wedstrijden nog gewoon spelen, wetende dat er wel wat onderhoorn weer. Maar achter in de rollen wist ik wel van als er nou echt wat mis kon gaan, hien ze mij nooit weer het veld op laten stappen. Nou, achteraf hier het waarschijnlijk niet mogen. Maar wel heel blij dat ik al die wedstrijden nog... maar Doe is natuurlijk ook in iets van 6 wedstrijden voetballen, uiteindelijk van Cambuur. In de Eredivisie. In de Eredivisie. En Doe is echt iets van, ik wil gewoon de eerste doelman van Cambuur worden. Dat wie die doel. Ja, dat is al jaren het doel, West. En helaas heb ik daar nooit echt de kans van hoor. En nou kreeg ik wel die kans om hier een serie wedstrijden te laten zien. En die kans pakt de stek? Want de keep is goed. Ja, ik denk dat ik de meeste wedstrijden wel prima keept heb. Zeker. En hoe meer spelers, hoe vertrouwd is Wust natuurlijk daar in de goal. En het wie wel voor mezelf helemaal de bedoeling om of dit seizoen dan de stap te maken. En dan komt dus die... Maar dan komt dat moment. En want ergens is dat ze zeggen van nooit meer voetbal. Nooit meer. Komt dat dan opeens uit de loftval? Hoe gaat dat ik wist natuurlijk wel dat de uitspraak die natuurlijk wel plant dat ik weer naar het ziekenhuis moest voor de uitslag van de 4e onderzoeken. En ik kom die morgens op een club en volgens mij zoek ik alleen nog trainen die morgen. En ik weer met Peter van der Vlag op het veld en na een Jellehoek zei er al van Piet, je lekker naar binnen, bereid die voor op het gesprek en dan showen we morgen wel weer, wist dat. Ik zei, we zijn in Jellehoek aan het trainen, kom op man, ik wil nog even wat doen. Toen hebben we nog 20 minuutjes via de train dus zo. Toen uiteindelijk naar binnen ging en mij de fysio naar het ziekenhuis ging. En nogmaals,
het ergste wat in mijn holle spelen weer, ja, er wordt een operatie die en dan kunnen we gewoon weer. Nou, dan zit je in die kamer en ja, je zag eigenlijk al dat het net helemaal, dat merk je wel een beetje aan de sfeer daar. Waar verneemt dat dan? Nou ja, hij is, als er echt goed naar is, dan hier zo'n man wel vol, nou ja, volle blijerwest of zo. Vleuriger Ja, vleuriger west. Ja. En dus zelfs gewoon aan hem dat er iets moest dan wat er net leuk voelt. Nou ja, en we gingen daar zitten en hij zei gewoon, ja, ik ga maar gewoon, val me maar erdoor in huis, maar ja, maar als die carrière stoppen. Ja, ja, wat moet je dan sissen? Dan Krijg je toch een klap. ja, je bent helemaal in shock. Dus gelukkig weer een fysio bij die nog wat in en oren kon vregen. Maar ik zie het zelf echt van, dit kan net. Dit, Ken het, nee. Het kind net wie wees. nee, dat. Ik lees emotieloos, zei wie is het? Ja, van- ze is gewoon van u te staren van, wat het er nou eigenlijk zijn. Viel het niks misschien Nee, wel. nee, Dat liever, nee. ja. Ja, heel gek gevoel. Ja. Ja, en naarmate het dan, dan is er wat belletjes dan en dan komt het natuurlijk wel wat naar boven. Maar nog steeds heel... Ja, want heel hoe is het onwerkelijk. nou? Vreeg ik me ook wel op. Want dan zit je hè, en ik wil nou, net emotieloos, maar dan kun je er wel heel rustig over vertellen. Hè? Maar hoe is het nou voor jou? Om het hier te vertellen, om het hier te hebben. Ja, het is gewoon heel dubbel. Want natuurlijk was het liefst weer op het veld staan en lekker keeper. Alleen aan de andere kant weet ik ook van ja, wie ik in mijn trogong, ja, wat wie er dan gebeurt. Wees dan wie dus er misschien over een uur of 2 uur net mijn west. Maar die constante onzekerheid, hoe is dat? Ja, Want we dat zijn is niet moeilijk. kijken, ja, wat keer vol en wat keer net. Nou ja, gewoon kaarten keer vol, maar een blokje omdraven keer net. Nee. Maar iets zwier stellen bijvoorbeeld. Dat mag ik net. Nee, Ik ik ben net. best wel continu bezig met ja, wat ken ik wel, wat ken ik net. Ja, natuurlijk, ik ga net alleen maar op de bank zitten. En dus natuurlijk doe ik wel eens iets wat, nou ja, waarschijnlijk net mij, maar... Ja, maar je hebt geen band. Ik heb geen band. Nee, maar van, ja, wij hebben al je wel band. Hoe vaak, nou ja, daar is spakensezen. Daar is spakensezen. Zo best spaken. Maar hoe vaak moet je die die, band optillen? hoe vaak moet je die wel net optillen? Ja. toch? Hij is oerpaken. Hij oerpaken. Nou ja, En ik dan ben kijk omgewoon en ja, daar sjouw ik natuurlijk ook regelmatig mee. Maar dat om. mooi wel. Ja, maar ja, als dat eigenlijk al net met mij, dan ben je helemaal gek toch? Ja, Ja. nou, maar dat bedoel ik. Ja. Maar als je constant oorvreeg je matten van Ja. wat mij wol, wat mij net, dan wil je ook een beetje Ja, niet dat wil, voorstellen. dat wil ik. En helemaal de eerste weekend, dan zit je thuis en dan hou je wel rustig. Want ja, je weet er van, nou oké, dit is de voen en rustig aan. Maar ja, na een aantal weken wil je thuis ook knettergek. Dus dan Dit geef je is wel wat meer... Misschien een rare vraag, Pieter. Maar stel je nog voor, nou, want de beste kant verhuizen, de gist naar nee, ik ben al de beste verhuisd. Een Catholic, toch? Ja. Ja. Catholic. place to be. Ja, de Zo is het. De Chamor. Maar En de klokkenstoel, toch? in de klok. De klokkenstoel, ja, de ja. klokkenstoel. Meer dingen weet ik ook niet, hè, van Catholic. Dat meer herinner ik niet. Oh, meer is er Meer herinner ik niet. Die in Noord. Vlakbij Hardenij, vlakbij Ja. Oepie, hè? Vlakbij Oepie, vlakbij Oepie, ja. En heel soort hertjes, toch? Gyros, Is er ja. daar. Zo'n hertjes. Ja, Reen. Ik ben er nog Reen. in een katholieke Skarbink nog west. Ja. Wacht even, ik zie even de Wikipedia van Kettelijk bij. Ik heb er nog even Ja, hij staat Google, pak staat Google erbij. Wij weten. Nou, verder, jongen, bij u zit gewoon parade kennis. Zo is het. Maar het is goed dat ik helemaal niet vreeg trouwens. Maar dit is misschien een rare vraag. Nou tilt een doos op, een verhuisdoos, daarom begon ik daarover. Die is de sfeer. Blijkt dat, ja, zo ken ik niet altijd niks van. Ik pak die doos leven. Pom. En dan, stel dan gaat het mis, zeg maar. Dat gaat net goed. Wat gebeurt er dan? Donders erom? Ja, dan... Ja, wat er precies gebeurt, weet ik natuurlijk ook net. Want, Maar, ik heb het zelf ook net meemaken. Maar dan knapt die aorta, dus die slagader. Ja, en dan blies ik gewoon deer, zeg maar. bedoel ik, En het is dus- natuurlijk wel een hele belangrijke, dus ja, dat is zakleer. Maar dan viel het net dat er wat mis is. Nee. Nee, doe veel, als het goed Het is, is net onviel komen. doe veel te net onkomen. Nee, volgens dit Als er ook wat viel, dan gaat het ook gelijk mis. Ja, precies. Ja. En daarom moet ik gewoon heel blij zijn dat het voen is. Want bij 99 van de 100 meesten, die, ja, ik weet net precies het aantal natuurlijk, maar die overlijden hier gewoon omdat ze gewoon net weten. Is dat een aneurysma, heet dat zo? Of net? Altijd squat noemen ze het aneurysma. Ja. Maar dat is- hoe groot is het risico dat dat gebeuren kan? Haar ze wat horen of is dat... Ja, dus is ze sjoggen gewoon naar de millimeters, zeg maar. Dus hij heeft dan een x-aantal millimeter te wijzen en een PMR dan meest nog recreatief of wat dingetjes dan. En een PMR, wel een paar millimeter meer, meest helemaal niks meer dan. En dan is het nog 4 millimeter verder en dan moest opereren worden, want dan is het te gevaarlijk. En ik zit nou op het punt dat ik gewoon helemaal niks
niks mee dan. Overigens, is die nog enige hoop verstrekt? De hoop kwam uit Duitsland, leuk, hè? Zeker. Ja. Een second opinion. Ja, ze is natuurlijk thuis. En denk van, dit zal toch wel een mogelijkheid wezen, wist? In de medische wereld van chirurg. Ze kennen alles. Ze kennen alles. Ze zitten meestal naar de maan, dan kunnen ze mij ook Dat kan ze helpen. mij ook wel helpen, ja. Precies. Daar kwam ik wel redelijk positief naar uit. Dat ze het mij een relatief simpele operatie zo kunnen verhelpen. En mooi, wist? Een beetje hoop. Ja. En dat werd teruggekoppeld naar de cardiologen hier in Nederland. En daar ben ik dan vorige week bij geweest. En die zei ze gewoon, ten eerste hebben we dit hier in Nederland nog nooit zien. Op de plek waar het zit, zeg maar. Want in het grootste gedeelte van de aorta is deze operatie wel makkelijk. Dan kies ik gewoon ergens naar binnen, scoren ze er een buisje in en clear. Ja. Maar waar het bij mij zit, zit ik alle vertakkingen richting de hersenen daar. Dus ja, als je daar dan wat in gaat zetten, dan is dat heel moeilijk goed te plaatsen, zodat er niks uitstjet daarbovenin. Ja, en als daar wat gebeurt, dan ben je een kastplantje. Dus dat wil je echt net. En als er nou hele volle hoe bekend wie, dus als er nou 100.000 mensen deze operatie hier doen, en Dat is dus ook net het geval. En dat kon ze al niet net vinden. Dus ja, ze zijn dan hebben we meer het idee dat ze een proefkonijn is dan dat we zeker weten dat het goed gaat. Maar wat is dan nou die fruitjoch? Ik moet over 4 weken weer op controle, dus ik sta nou om het jelle hier op controle. En in die tussentijd, zoals nou heb ik dan 12 maanden nog wel voetballen en daarna eigenlijk vrij weinig dienen. Dus ik ga nou gewoon als je eerder weggroeit, eerder nog meer verwijt, of eerder stabiel blijven. En eerder stabiel blijven, dan weet ik dat ik de inspanning die ik nou doe, dat ik er wel 100 Op het goede spoor, ja precies. Maar voor hetzelfde had eerder nou wel weer verwierde. Ja, dan wil ik waarschijnlijk liever opereren, omdat het dan gewoon te gevaarlijk is. Echt zonder inspanning. Dan komt er een operatie en wat opereren ze dan? Dan is het een open hartoperatie. Dan hel je gewoon dat stuk eruit en dan zetten ze er een keunstuk in. Ja. Maar dan kies je net meer sportiever. Ik denk dat je dan wel weer wat meer kent dan. Alleen nog voetbal op niveau, dat zal het nooit weer worden. Maar ik denk wel dat je dan... Bij VV Catholic? Nee, dat werd hem net. Maar ik wist dat je weer een keer Uniros, padellen of zo. Misschien kunnen wij nog samen. Oh, padellen. Nou ja. Nou, wie is actief bij Boetenpost? Op voetbalveld. Keepstrainer. Ja, dat ook nou, ben ik nou op mij begonnen. Ja. Hoe gaat dat dan? Want dat je denkt daarvan dat is te actief al, maar dat is puur voetbal. Ik doe niks voor. Natuurlijk raap ik wel eens een baltje en die ding. Maar het is net dat ik daar aan het vleien ben en maar aan het meedoen ben. Nee. Dus je derde keer Peter van der Vlag oud worden als keeperstrainer. Die keeperstrainer die doet net zo vol. Nee, elke keeperstrainer kan oud worden. Maar nou is er trouwens even een zietsprongje, want we hier kijken over de amateurs. Er zijn nog oren amateurs, daar hing het nou in online. Dat is Jelle de Graaf, de rechtsback van Harkemasse Boys. Kist die? Jelle? Nee. Jelle de Graaf. Dag Jelle. Jelle jongen. Hallo. Hey Jelle. Ja. Jelle komt van Driels. Jelle komt van Driels. Ja, keepmansje hè? Keepmansje. En morgen in de basis, Jelle? Je hebt een goede research in. Morgen in de basis, dat weet ik nog net. Dat wist nog net. Ik hoop het wel. Maar dat krijgen we nog te jaren. Dus dat is nog geen afwachten. Ja. Nou ja, dit weekend hij een verlend van... verteld waar hij speelt? Nee. Oh nee, hij speelde bij Harkemasse Boys. Ja. En waarom? Voetballen die In Volendam, de profs van Volendam in het nationale bekertoernooi. Ja. En we doen hem live op de radio. Zeg je dat er nog even bij? Ja. Dat is ook. Dat is erbij, toch? We hebben live op de radio. Wat zei Jelle? We hebben live op de radio. Ja, live op de radio, Jelle. Dus elke geweldige paas van die live becommentarieert nog Geert van Thun. Want die wedstrijd, dit weekend, had je een verlen van GVVV, met 3-2. Je hebt staan nog onderaan, Jelle. In je vaardiel, Volendam zit ik onderaan. Zeker weten. Ja. Nee, inderdaad. Wij dit weekend hebben we speeltje GVVV. We wisten dat GVVV een hele goede ploeg weer. Die staan inmiddels bovenaan. Alleen nog, we weten van onszelf, wij hebben gewoon echt een goede ploeg. Wij kennen goed voetballen. Dat lieten we eigenlijk, ik vaak zien. Hebben ze nu en ik wel lieten zien. Alleen nog is het zo, dat we dat gewoon steeds net over de streep weten te trekken. Hè. We komen maar 2-0 voor, best wel snel. En we voetballen bij Vlaag en ik echt leuk. Alleen nog, we missen iets. Weer terwijl wij zulke wedstrijden over de streep
kunnen lopen. Ja, maar zit er een stunt in, Jelle? In Volendam? Mollen, Ja. tuurlijk. Tuurlijk, ik bedoel... Ah, mooi. Want ze hebben wel eens vaker stunt, toch? Hier, daar is erbij. Weet je, in Willem II? Willem II hebben Sean weer direct net RKC. Stip je nog ergens iets van bij. En Grains, maar die verleren ze uiteindelijk wel. Maar oh jongen, dat die een wedstrijd, jongen. Het kind spoken daar. Het kind spoken, jongen, bij Elberbos. Ik ben overal bij geweest. Prachtige wedstrijden. Ja, Jelle wil wel even wat zeggen. Je moet er natuurlijk ook zulke wedstrijden, maar altijd wedstrijden op zich. Lekker Jelle. Zo'n Jelle mediatraining gewoon, hè? Ja, en een bal is rond, hè, Jelle. En een kat dit nou. Ja. Wij gaan hem volle bak voor. Wie krijgt je nu die tingst? Ik heb even sturen naar Volendam met het of El Kadiri of van Michem, denk ik. Oké. Van Michem meestal van Rogs, hè? Dus. Ja, nou goed. Nee, van Michem het recent met Volendam volop linksbuiten spelen. Oké. En werd het een beetje volle bak uitverkocht? Nou, we verwachten wel redelijk vol publiek, ja. Ja. Niet verkocht net, maar het werd wel het werd een mooie sfeer. Hartstikke leuk, man. En jullie nog een extra training, denk ik? Of net? En dan helemaal tarrie op de wedstrijd van morgen? Wij trainen jullie nog even. En dan komen we morgen iets eerder voor de wedstrijd bij elkaar. Dan geven we nog emotioneel eten. En dan geven we emotioneel beleven. Goed zo. Nou ja. Wordt 0-6, Jelle. Jammer, jong. Lul maar thuis. Maar wie praat ik hier? Wat dit is? Nee, Jelle. Absoluut Nee, niet. ontstoken. Wij gaan voor een stunt, toch, Geert? Ja, nee, maar we gaan voor een stunt, jongen. Tuurlijk, maar machtig mooi. Ik heb er echt zin in. Er kan echt weer wat gebeuren. Ja, nee. Maar je moet het dwarsatje met Sjen Scheveningen die in Jelle, die wedstrijd hak ik jongen. En toen hier je het prachtig onder controle in de tweede divisie is. Hier je al in een reguliere tijd winnen matten. Denk ik maar niet eens. Oké, nou ja, en verder zoek ik deze één tip. Alle ballen op Bijmers, hè? Alles op Bijmers. Alles op Bijmers. En dan gewoon oprollen die lui. Jankend in de bus. We hebben naar Volendam. Jelle, hartstikke bedankt. Dat is even een telefoonwierst. Heren, geen probleem. Oké. Hoi, hoi. Oké, hoi. Ja, komt Thomas staat in de auto al, hè? Hoek. Ja, nou ja. 300, hoeveel? Nou, het is 3 uren en 3 kwartier rijden. En tot de Westerschildertunnel, hè? Net hoe Antwerpen. Nou ja, dat wie dus. Ik heb even bellen met de collega's van Omroep Zeeland. Oh, ja. En ik zei, wat mag ik nou doen? Mag ik de Westerschelde-tunnel doen? Dan moet je inderdaad dan moet je tol betalen, inderdaad. Ja. Of, want dat wie zeg maar de aanbevelingsroute en dat wie via Antwerpen. Nou, hij zei, ik ga maar gewoon tot de tunnel. Ja. Of gewoon bij de Westerschelde-del. Ja. Dat is het makkelijkste. Laatste keer dat ik de West heb, wie Hoek Harken maar zijn boys, van het landelijke beker. Wij zitten jongens, 8 uur wedstrijd, verlenging, 1-0 eruit. Zo wie Jan Flap trouwens, de trainer. Ja. Troostloze band, er komen hartstikke supporters op. Ik denk dat dat nou wel oorswijs is. Heel soort Belgen in. En er is trouwens één speler die ooit voor Heerenveen en Hoek spelen had. Echt weer? Ja. Is dat... Eén van de podcast, even een t-shirtje. Is het de Nooier? Nee. Nee? Oké, nou, dan doen we het aan het einde. En had ik van Cambuur spelen. Echt nog voor Cambuur? Ja. Denken we er even naar. Nou, Pieter wist het al. Net een hele brutte namen. Nou goed, het trouwens, Hoek het wel woen, oude de weekend van de koprinner van Dovo, met 6-0. Zo. Ja, dat dat? die net onaardig Ja, is. volgens mij klopt dat. Nou ja, goed. Ah, dat klopt. Dat we al jaar in de trade divisie. 6-0 van Dovo? Nou, Ja, dat is toch knap? niet onaardig. Nee, Is dit weer fake nieuws? Want hoe zit het met Remco Balk? Remco Balk, ja, ik moet in Of is er nog wat komen? eerlijk zijn, ja, ik heb een foutje maken. Ik wie iets te vlug. Wie stond maar lekker vlug op de padelbaan. Hoek, Maar Dovo, 6-0 inderdaad. Alsjeblieft. Ja. Nee, ik wie iets te voorbarig, ik wie te enthousiast. Want het is natuurlijk wel zo dat Dijkhuizen het wel contact met mij zien. Assistenten die nog wel werk zijn binnen bij Utrecht. Maar ik dacht dat hij zelf ook op het trainingsveld Ja. zoekt. Maar dat klopte net. Nou, zijn collega Ander Faber is hier toch even voor die indoekt. Wij muziek hier bij Cambuur toch wel vooral journalistieke werk gedegen te doen. En Feitelijkheden. Ja, feiten, Geen fake geen news. fake Nee, news, zeker niet, zeker geen, niet. geen dingen in de wereld brengen Nee. die niet bestaan. Nee, dus ik zei zijn ander kinderen eens even op. Die het Remco Balk eventjes onze jas gelutst. En die zit lekker te eten in een zakenclub vreten na de training. En toen had hij dit even voorlijn. En toen zei Remco Balk... Dijkhuizen, is dat die trainer? zei hij dat exact? Dat Oké. zijn. Ja, maar Dosaris, ik heb appt bij Dijkhuizen dat hij daar... Ja, maar ik toch... Maar haast dus gewoon helemaal net maar mee. Dat Toen kan toch? jawel, toen met ik dacht, Dijkhuizen. ja, ik denk, verdorie, het Arjen Toggelik. Want die dript het cynisme natuurlijk al. Ja, nee, maar het gaat erom. Balk scoort nooit. Zelfs net op de training. Nou ja, goed. En dat toch ik wel blikken, want hij had op het voetbalveld ik nog Dat is nooit geen fake. nog wat Jawel, hij gescoord. scoort het in Almere. Trouwens, nou, in elk geval, scoort je het in Almere? Ja, Oké, in de oefenpotje. of een oefenpot, ja. Ja, dat is dat. Nou ja, goed, nooit we toch hoe. Ja, hebben we nog een Hoek? Ja, ik zoek trouwens, want Hoek bij mooie sliepen bleven.
Dat is heel mooi, dat we te regelen. Nou, hotelletje. Ik Antwerpen. hier eventjes bellen met de collega Sander de Vries. Die kist ook wel. Van de andere kant. Hij is toch nog in padellen? Ja. Ik zei, wij slipstouw eigenlijk, hè? Want dan, misschien dan is het wel gezellig. Dan kunnen we nog even wat drinken. Lepeltje. Lepeltje. Dus hij hier een B&B hier te regelen. Ik zei, nou, jou maar het adres eventjes terug van die B&B. Dus hij jou maar die namen. Want de Vrije Vlinders. Ik denk, dat is een parenclub of zo. Dus, De Vrije Vlinders. de Vrije Vlinders. De derde leidt Sander de Vries nou van de Leeuwarden Kranten bij de Vrije Vlinders. Ik heb maar een oorhotel boekt. Maar goed, dat we toch over Heerenveen Hoek hebben en hoe Heerenveen. Dovi is bij de Go Eagles. Ja, ik zie het weer in het openluchtmuseum van de Adelaarshorst, dus daar genieten. En ze zoeken het wat, tenminste dat zei Kees van Wonderen van tevoren, we willen het wat opportunistischer dwan. Ja. In de Go Eagles. We willen meer kansen creëren en daardoor ook daar meer doelpunten komen. Wie daar wat van waarom te zien? Ja, ik wil een voorzichtige ja. Maar er werd wat meer naar voren te spelen. Iets meer vanuit de vleugels. Maar Ik zag een cynisch lachje. Vastzetten vanuit de zijkant. Nou had die wedstrijd er jongen, jong. Voor de wedstrijd begint te praten, dan verhoor ik die handel, hè? Ja? Zijn mimiek verhoren, zijn toon verhoren, zijn Hij blaast er wat op. zijn intonatie verhoren, dat komt wat omheen. Ja, dat had hij van nature, hè? Dat hij zelf wat opblaast. Dat er nog krek net een bordje boven zijn handen verschijnt. Hier spreekt de autoriteit. Wat zei hij? Dat zoiets. Ga door, Roelof. Ga door. Het enige waarvan ik van tevoren een beetje hoe na denk van, ik wil ongeveer dit zitten. Dus misschien dat ik daar terug wie er net bewust van mijn. Het komt heel intelligent door. Maar geef verder. Nou, en dan wat meer over de vleugels. Ja? Nee, laat ik het ooit Hasto die een beetje vermakken in Deventer. Tweede helft wel. Eerste helft net. Nee. Maar kan dat toch het spul van Heerenveen of van de Chinstand? Nou ja, beide. Ja, Heerenveen komt op 1-0 en ik vond ik uiteindelijk wel trochten op dat moment. En toen hield ik vrij gauw daarna wel de 2-0 match in. En toen de laatste 20 minuten moest Go Eagles komen. En die klapten er heel opportunistisch op. En creëerden daar toch een soort kansen. En dat waren het tweede helft voor dat in eerste instantie Heerenveen wat opportunistische speling ging. En uiteindelijk Go Eagles ik volle opportunistische speling ging. En daardoor werd het volle leuker de tweede helft. Ja, en Ian is dat dan een terugte uitslag? Ja, dat weer logisch. Ja, maar ik wil weer schande, want de kwaliteiten van Heerenveen is dat ze net volle kansen voor het jouwen. Dat dienen ze ontemooi de 1-0 ik net. Go Eagles zien net al te vol in de mokken de broccoliën. Maar ze roen toch achteruit. En dat dienen ze heel in. Dus maar de kont in de goal. En omdat ze bij die kont in de goal zien, kwamen de bal van de zijkant, van die Willemsen en van die Edwardsen. Dat zijn wel aardige vleugelspelers derde. En daar toch voor die Liedberg en die Vin Stokkers die er uiteindelijk nog in kwamen, die spitsen, die kregen aardig wat kansen. Maar goed, dan is het toch de rol van de keeper, Pieter, om zo al je weer naar voren te sturen. Ja, een beetje wel, ja. Ja, toch? Het is echt wel een beetje de speelstijl van Heerenveen, toch? Om lekker wat achteruit te hingen. Ja, denk het wel. Ja, nee, dat klopt. Lopen die dat trouwens mooi, hè? Op een gegeven moment. Die wie op een gegeven moment woest op van Hooijdonk. Wie in moment. Hij wie leuk, hè? Die nog. Echt, jongen. En dat snapte ik wel. En dat wie gewoon op een gegeven moment balverlies van Maar waarom wie de Lilk? Nou, balverlies van Hooijdonk onnodig. En dus die helle even nu. Spits ik niet meer onder dat derde gong. Ik kon het natuurlijk net letterlijk jaren. Maar dat voelde ik wel mooi om te zien. Op het houten trouwens wel weer een fantastische bal uit, hè? Net normaal. Het is echt. Als we nou eens even naar de concurrerende keepers joggen, jongens. Die Sillissen, dat is natuurlijk, die is weg. Ja, hij wil de media net meer in. Nee, hij praat. En maakt een wedden later. Hij laat ballen gaan. Dus ze zetten hem gewoon een streep door. Ik zeker welke. Een padeller pakt de ballen die hij geen liet. Zeg maar we toch. Die zal hier horen. Die zal hier horen. Voorvoetjes en doeken. Ja, voorvoetjes. Voorvoetjes en nou ja en ons knotje uit Amsterdam. Maar ja. De yogaleraar. Die houdt zich zelfs niks te dwalen. Jongen, echt via Noppert komt in oranje. Echt waar. Ik stoop Pieter. Denk het echt. Ja? Ja? Hij is vroeger man gekiept. Beetje? Ja, ik pik hem aan traint. Ja, hij ziet 12 lichtingen al. Dat leuk, zei hij. Ja, 12. Hij is zo'n 20, dat is 24. Ja, maar hij wie dus wat ouder, maar hij is wel mij hem traint. Jawel. En wie er toen ook al goed? Ja, natuurlijk. Speel je daar net. Maar hij stond toen wel in de gaten van, ja, dit is de toekomstig doelman van Oranje. Ik denk dat je dat op die leeftijd sowieso nog net zo heel goed is in. Alleen nog, nou ja, goed, hij wil bepaalde keuzes maken en net een beetje hetzelfde als mij, net volle spelen. Nou, en hij doet nou
Nou, hartstikke goed. Ja, een hele grillige carrière. Hè? Net goed genoeg van NAC naar Foggia. Rare avonturen bij Dordrecht. Net eens in de basis. En dan een keer... zit je bij Nederland zelf al. En één keer zak je in de liet in, Wanner Haan het alweer en pakt hij zijn kans. Zie Heerenveen toch? Wie dat Zie Heerenveen? Ja, voor de beker. Voor die beker? Ja. Alles eruit, toch? Voor het eerste voor de beker. Go ahead bij 1-0 voor de beker. Klopt, dat wie denk ik zien tweede wedstrijd. Maar dat weet ik net 100%. Maar daar voelde hij wel echt heel erg op. Ja, nou ja. Daarna had hij... Ja. En hoe die ik adoreerd werd nog in de Adelaarshorst. Op het moment dat ze het veld opkwamen, moest hij naar richting het uitvak. Maar daar zit ik wel een fanatiek stukje van Go Ahead Eagles supporters. En die fot noppert in oranje. De wedstrijd moest nog beginnen. Na de wedstrijd, weer richting het uitvak. Maar toen wie het uitvak en de supporters van Go Ahead Eagles noppert in oranje. Daar is dat het liedje natuurlijk begonnen. Ja, mooi. Dat is wel heel mooi. Ja, ja. Leuk. Nou goed, ja, Van Wonderen zijn van tevoren het mat alweer wat opportunistischer. Even jaren wat hij zei naar ouderin van de wedstrijd in de Eagles. Ik ben alweer blij dat wij, als je kijkt naar de afgelopen weken, dat we meer doorkomen en tot kansen komen, tot voorzetten komen. Dat we ook de 2-0 hadden kunnen maken. Daar kijk je vooral naar. In fases ook acceptabel voetbal gezien. Dat zijn voor ons punten waar we wat aan hebben. Alleen je wil, als je zo dichtbij bent, ook die punten meenemen. Omdat die tellen dubbel. En één zo'n punt heb je niet zo heel veel. Hij had er net zo volle oren. Nee, wie zagrijnig. Ja? Ja, en logisch natuurlijk. Maar het is soms echt een puntenteller, toch? Net echt een voetbaltrainer. Het is meer een puntenteller. Nou, die had hij maar weer. Puntje, Utsin Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles wel een aardige ploeg, hè? Ik vind het net verkeerd. Nee, maar dan vist heel vaak ploegen die dan, als Heerenveen net woen het, vist dat de chinstander heel vaak heel goed. Ja, bijvoorbeeld de Ajax. Ajax vind ik wel heel goed. Ja, maar toen Ajax speelde in Cambuur. Ajax speelde in Cambuur. Wien ze echt volle minder. Ja, maar ja, wij zijn journalisten. Ja? En wij moeten gewoon benemen, zoals we het joggen, zoals we vinden dat het is. Ja. Nou, en ik vind Go Ahead Eagles een goede ploeg. Dat vind ik Go Ahead Eagles een goede ploeg. Toen Cambuur in Ajax spelen, vond ik Ajax wat minder. Toen Ajax in Heerenveen spelen, vond ik ze fantastisch. Nou ben ze weer een stuk minder. Ja, nog even wat oors dan, want Obe is toch journalist. Hij speelde nou met Haaien in een orenpositie ten koste van Anis Tahiri. Ja, hij speelde nou eigenlijk controlerend voor de verdediging. Dus die zakken een beetje weer rond op het middenveld. En daarvoor dan Halilovic en Simon Olsen. Ik denk dat je daardoor wel verzwaar je dat je wat meer opportuniteit in het ploegje krijgt. Zal hij dat nou ook dan zien? Ik zit nou heel veel te dingen als ik over voetbal begin te praten. Dat... Simon die dat. Dat is me wel zeker maken. Ja, ik kan wel wel zeker maken inderdaad. Ja, nee, is ook wel lekker trouwens. Maar dus nou laten we daar even vooral een lusting in. Hij wie er zelf eigenlijk wel blij mee. Nou, ik ben sowieso, denk ik, als ik kijk naar vorig seizoen, dat ik persoonlijk het zelf wel prettig vind om wat meer vanuit achter de bal te spelen en in te schuiven en zomermomenten te pakken. Dus wat mij betreft speelt dit voor mij wel lekker. En, liever iets lager op het veld. En toch denk ik dat als je kijkt naar de middenvelders die we hebben, of we nou met 2 hoog staan of met 2 in de opbouw wat meer naast elkaar, ik denk dat we een middenveld hebben dat daar ook in kan variëren. En dat het ook een beetje kijken is naar hoe tegenstanders daarmee omgaan. En dan kijken wat we daar tegenover zetten. Dus ik denk vandaag in de eerste 60 minuten dat wel vrij goed stond. Alleen wat ik zeg, ik denk dat we ook kijken naar wat de wedstrijd vraagt, ook daarin kunnen variëren. Ja, bloot dit dan voorlopig 16, denk je? Nou, ik denk dat ze dat volgens mij zei hij dat ze dat afhankelijk litten van de tegenstander. En ik denk dat maar de eerstvolgende tegenstander is Hoek. Ja, nou ja, dan ben ik wel heel benieuwd of hij zelfs jouw treien gaat. Want ja, je Hoek is natuurlijk een hele andere tegenstander dan. Dat is net onder de indruk van Hoek. Ik weet net zo vol van Hoek. Nee? Nee. Neem je voetbal van Hoek? Geen flauw idee. Ik weet alleen dat ze staan zonde in de tweede divisie. En ze hebben woen, maar 6-0 van Dovo. Dus ja, dat is eigenlijk alles wat ik weet van. Ja, maar dat is dus het wit van. Dus ik ben wel benieuwd dat ze dat misschien bezieken is. Hij had in de tardering wel vaker dingen dat hij dan de eerste helft 3-2 spelen en de tweede helft voor jou 3-3. En dan werd Keulen het linksboeten, Timossi komt erin. Nou ja, dus dat binnen opties. Ik ben wel benieuwd dat ik ontwat komende 10 jaar. Maar trouwens nog wel even, dat is wel essentieel belang, realiseer ik me op eens. Heerenveen speelt het uit in een amateurclub. Arjen de Boer is de verslagjouwer. Sjoch, voor de wedstrijd begint wel even, waar is nou precies dat scorebord? Dan hebben we dat is... dit vergt het even een beetje uitlist. Ja, vorig jaar moest Heerenveen voetballetje in AFC. En AFC, dat is daar in Amsterdam, onder Zuidas, op het
Just een stukje groen van heel Nederland. Al die hele grote gebouwen. Ja. Het is een nagelnij complex. Het ziet er echt prachtig uit. Dus ik zit daar net op de haartribune. Ik moest aan de orenkant zitten. Daar hier bij Elektra. Daar zie ik en ik dacht verslag van die wedstrijd. En Geert zit hier in de studio. En vaak, als je verslag doet van een wedstrijd, dan zit je ook altijd te zien van, waar is de stadionklok? Want dan kun je zeggen 1-0, 16e minuut, bla bla bla. Of 20e minuut wissel, hij gaat eruit. Maar ik zit er om me heen te zien. Ik denk, nou, hij is hier zo'n mooi complex. Maar dan heb je geen stadionklok. Hoe is het? Dus ik zie wat de voet erin, live op de radio. En Geert, nou, geen stadionklok. Dus dat was een beetje een gimmick. Maar op een gegeven moment krijg ik in mijn eerlijke terug van de technicus, van Karel. En die zei van, zorg eens achter die. Want we hebben wel eens mij maken, dan doet hij een verslag. En dan zit het misschien wel voor de stadionklok. Nou, ik zal die vertellen, Pieter, jongen. Ik zocht om mijn schouder heen en ik zag daar een stadionklok van nog een meter. Ik heb er nooit zo'n grote stadionklok, jongen. Allemachtig, een super deluxe stadionklok. Dus ik zal inderdaad opletten bij Hoek. Waar hing het de stadionklok? Overigens, ter niet verdediging. Ik heb dat ik in mooi maken bij FC Dordrecht. Dat ik een scoreboard ontdekken kon. Ik denk, weer helemaal stapelidioot weer een keer. Wat is er nou aan de hand? Er is een of andere sponsor die heeft een reclameboord aan de voorkant van die tribune hangen. En die dekte precies die klok al die ik zag in de richting Sjoeme. En toen moest ik eens wat van de groen pakken, want dan liet ik weer een pen vallen. Ik let er dingen vallen. Ik denk, godverdorie, daar is het scorebord. Dus alle keer dat ik bij Dordrecht zie het en ik zeg, hebben we hier nou 28 minuten spelen? Soms mat dat, hè? Hoe is dat bij Rijnsvogels trouwens? Rijnsvogels, daar ben ik één keer geweest. Dat was in 2016. Ja. Toen won Cambuur daar met 1-0. Doelpuntenmakker. Martijn Barto. Kijk eens. En Martijn Barto stond als een gefrustreerde aap in het veld. Want hij stond wissel en was het daar niet mee eens. En hij weer salut als een serre. Maar hij scoorde dus wol in de 92e minuut. Daaromtrent de 1-0 voor Cambuur. En hij hier de smoor in. Briljant interview. Veer ik nooit weer. Ja? Zijn kop in de wind maken. Rijnvogels. Geweldig Martijn. Is dat niet? Ja, nou ja, Rijnvogels nou dus. Dat is Toonsje, hè? Qua scoreboord, daar weet ik niet waar is die. Waar speelt het Cambuur uit? Ja, dat gaat Andor. Ik live op Radiohuis. Ik live op de radio en morgen dus een wijdweidig nice sportprogramma. Dan moeten wij nog één ding aanhonden, jongens. En dat is natuurlijk die ene speler die het bij Heerenveen en bij Cambuur voetballen heeft. Hij had maar één wedstrijd spelen voor Heerenveen. Ja, hij mag, ja, goed. Maar en bij Hoek dus, letter nog. Ja. En wat meer bij wedstrijden bij Cambuur. Het is denk ik al 15 Ilien of zo. Ja, maar kom maar die namen. Nee, maar toch geen rare toch? En het wie een boetenspeler. Donkere boetenspeler. Een beetje in de tijd van Harvey Bishop. Lionel Lord. Alsjeblieft. Dat krijg je nou niet meer. Dat is de Ekin, hè? Nee, Lionel Lord. Ik weet trouwens, Lionel Lord, die scoorde ooit 3 keertje in Sparta. En toen wie de kop in de kranten, praise the Lord. Maar goed, dat is weer een heel oud verhaal. Jongens, Doos, wat is er nog van dit weekend? Stijn zal ik naar Stijn te Jong, hè? 8 uur. Volendam. Ik denk dat ik eerst uitgebreid visje eten hier op de dik. Heerlijk, man. En Doos is een plaatje draaien. Ik ga een lekker plaatje draaien en ik ga snel naar Cambuur Twente. Heerlijk. Lekker fijn weekend. En wat is er van? Ik ken nog niks op de planning. Ik laat het lekker om jou komen. Rustig hoor. Rustig. Hey Pieter, dank voor die verhaal. Dat is die verhaal van Woeders in de sportcast. En nou laten we uit namen van Elkenien en van de hele sportredactie. Het gaat die goed. Dank je. Yes. Zet hem op. Dank je. Ons af hier. Dit is een sportcast. Ik zou zeggen, graag ons na je weekend. Dag.